Al sinds 1985 is het Oerlose Zomerpop niet meer weg te denken. Afgelopen weekend vond de 38e editie plaats. In Oerlo leeft het heel erg, vooral nu dit weekend. En ik denk dat het voor jong en oud, iedereen is betrokken. Je ziet ook de vrijwilligers. Jaren geleden deden we nog veel zelf met de mensen de echte jeugd. Maar nu zie je ook dat hoe groter het wordt. We zijn nu een paar jaar in de tent en sinds dat we dat hebben, heel veel ouders komen meehelpen. Ja, volgens mij in totaal 160 vrijwilligers zoiets. Over het hele weekend op een dorp van 1200 inwoners. Ja, dan leeft het wel bij het hele dorp. En ik denk heel mooi om te zien en mooi dat we dat samen met z'n allen elk jaar zo kunnen organiseren. We zijn begonnen in de Soos in Oerlo, in de kelder denk ik, met een bandje. En het is uitgegroeid tot een festival, 2-daags, met 1500 bezoekers per dag. Ja, echt bizar voor woorden, maar ja, geweldig dat het zo gegroeid is. En hopelijk kunnen we, ja, wie weet waar we over 40 jaar verder staan. Ik heb altijd geroepen, als we ooit een camping erbij hebben, dan stop ik ermee. Maar nee, ik denk wat we nu neerzetten is echt wel, in ieder geval ook voor de plek is het gewoon de max. Qua oppervlakte, en ook ik denk wel een beetje de tijd die we erin steken. Ook voor onszelf wel de max Maar ik denk als we qua aankleding en qua line-up elk jaar weer een stapje meer kunnen doen. Ik denk dat dat wel mooie plannen zijn om zo door te zetten, zeg maar. Ja. Zijn jullie voor de eerste keer hier? Ja, ik ben hier wel voor de eerste keer, ja. Nee, het is mijn tweede keer van dit jaar. Jazeker! Ja, ik ben ook voor de eerste keer, maar het is keigezellig. Ja, ik ben ook voor de eerste keer. Ja. De sfeer is keileuk en dadelijk in de tent. Heel gezellig. Nou, ik heb vorig jaar heel erg genoten. Ik heb ook mezelf op de recap gezien van Zomerpop en ik wil het dit jaar verbeteren. Dus, maar ik heb wel genoten. Dus ja, ik vond het leuk. Ook de festivalorganisatie wil zich ieder jaar verbeteren en start dan ook al vroeg met de voorbereidingen. In februari beginnen we eigenlijk al met kijken welke artiest willen we dit jaar hebben. Dan meestal worden dan de headliners al vastgelegd. Dan wordt de klapper geopend met de plattegrond. Hoe gaan we dit jaar aanpakken? En ik denk dat wij na carnaval de eerste vergadering wel al hebben. Ja. Hoe dichter we bij het festival komen, hoe meer het gaat leven, hoe dichterbij het gaat komen. En in de laatste 2 weken wordt er echt van alles volop geregeld. Het opbouw begint. Ja, nou de laatste week, de laatste dag. Dan is het gewoon echt toeleven naar het moment. En nou is het feest begonnen, zeg maar. Wat zijn jullie highlights dit jaar? Ik vind eentje waar we een beetje op uitspringen is Milo laat het lukken. Ik denk dat niemand van jullie dat kent. Maar op TikTok een hele grote jongen en hij heeft toevallig vannacht, een nieuw nummer met Antoon uitgebracht. En Antoon is de laatste tijd best wel veel in het nieuws, dus daar zijn wij altijd heel gelukkig mee als dat soort dingen gebeuren. Dus voor mij wel Milo, denk ik. Ja. Is er een artiest waar jullie per se voor hier komen? Milo laat het lukken! Nee, gewoon voor vrienden. Gewoon voor de leuk, voor de gezelligheid. Milo laat het lukken! Jazeker, jongen! Trobi! Ja, ik moet me er denk ik bij aansluiten. Alleen, ik hoor ook een beetje bij die groep die al... Ja, ik volg het wel, maar zo bekend ben ik er eerlijk gezegd ook allemaal niet mee. Maar ja, Trobi is ook een grote naam. En Amar met van die Hollandse meezingmuziek. Dat vind ik op feesten als dit ook altijd heel leuk om erbij te hebben, zeg maar. Dus ja, ik denk Amar, Milo laat het lukken en Trobi, dat voor mij wel de 3 grote namen dit jaar zijn.